Zonak in Burgum bestiert 100 jaar. En dat jubileum dat waard feestelijk viert met alle meiwerkers en ook de komst van onder oren commissaris van de Koning Arno Brok en de Burgemeester. 100 jaar wil je maar één keer, zeg ik altijd. Maar het is een prachtig mooi moment waar historie en takkels bij me komen. Ja, heel speciaal. 100 jaar, dat is echt wel een mijlpaal voor deze fabriek. Dat we hier nog steeds binnen, maar alles wat je hier beleefd is eigenlijk wel een heel goed hoogtepunt. De kracht van Zonak is toch wel het ondernemerschap en trots zetten en het mijmerkoor. Dus altijd maar teruggaan, altijd naar je kansen zien. Ja, zo ben je uiteindelijk 100 jaar worden. Ik ben er wel grutsk op dat ik daar zo lang al 100 jaar van wijzen kan. Ik zet nog wel even terug. Bij de jubileumviering stier van alles op het programma. En hebben een officieel moment waar we een jubileumplakket onthuld hebben. Een speciaal maken jubileumvlaggen hebben hijst. En we hadden de eerste editie van het jubileumboek overhandigen. Net al innig water waarom Sjoen op de 100 jaar. Ek water vooruit Sjoen naar de toekomst van het bedrijf. Ik denk dat dit jaar net wij mat, dat het heel bijzonder is wat we hier doen. En zo nou en dan neem ik nog wel eens hier mee om het zien te laten. Wie verwerkt je slachtafval? En ik vind persoonlijk zelf dat we iets heel moois doen. Want er wordt niks voortsmieten. Wie verwerkt je alles tot iets moois. Dat we een grondstof voor oren aannemers die er wel wat moois van kunnen maken. Het is wel een hele mooie fabriek. Het is voor een technische meester zou ik, is dit eigenlijk een grote snoepwinkel. En je gebeurt altijd wat. Maar wat bloot de meesten dan het meest bij? Dat we toch echt wel grote stappen maken in geur, maar ook in echt vernaaien van de fabriek. Er zijn heel nieuwe lijnen bijgebouwd. Oude dingen ben al liever oprommen. Dus daar hebben we echt wel een hele grote dingen. Mijn mooiste moment is toch wel het eerste hier de mensen kennen leren. En wat een drive, een passing en beleving. Hè. Mensen die het zo belutsen binnen hier al zo lang rijden. En zo vol passie praten door het bedrijf. Ja, dat vind ik onbeschrijfelijk. Ja, ik kan net echt een moment uitkiezen, maar het zijn meer de meesten die ik al hier getroffen heb. Mijn maat hier, daar zit ik mee op kantoor. Daar heb ik altijd wel een speciale baan mee. Maar ik, toen ik hier als jonge kwam, een gossen, wie dat dan, die werk ik hier nog net meer, maar daar heb ik altijd nog goede herinneringen aan. Als het nu leidt, komt er nog wel 100 jaar. We zijn heel boord bezig om dat negatieve zo goed mogelijk uit voordeel uit te halen en goed naar de meesten te luisteren. En om te zien of we dat echt zo goed mogelijk richting Jan kennen. Er zien je al ambitie en drive en passie. Dus wat mij aanbelangt is dit het begin van de volgende 100 jaar. Proost je hem de Joet ik al even op met z'n allen? Dat hoop ik al. Alcoholvrij.